Ik heet Nela en ik ben 25 jaar oud. Vreemden zeggen vaak dat ik er mooi uitzie. Ze weten niet dat een mooi gezicht geen honger stilt, dat uiterlijk geen pillen betaalt, dat schoonheid geen rekening betaalt. Niemand kent het leven achter deze blik. Niemand ziet wat ik elke dag met me draag. Mijn dagen zijn zwaar en mijn verhaal ook. Mijn vader zat bij het leger. Zijn naam was Aaron. Men noemde hem dapper en sterk, iemand die altijd zou terugkomen. Maar toen hij jaren geleden naar de oorlog ging, kwam hij niet meer terug. Met hem stierf niet alleen een mens, maar alles wat ons houvast gaf. Van de ene dag op de andere was er niets meer. Geen geld, geen huis, geen zekerheid. Alleen angst en het gevoel plotseling alleen te zijn. Toen werd ik volwassen. Niet langzaam, maar in één klap. Mijn moeder leeft nog, maar zij is niet meer wie zij was. Ze heet Clara. Haar lichaam is moe, haar longen zwak. 'S Nachts steelt het hoesten haar slaap. Overdag neemt de vermoeidheid haar kracht. Elke week heeft zij medicijnen nodig. En elke week vraag ik hoe ik die betaal. Mijn hele loon verdwijnt daaraan. Bij de kassa leg ik geld neer en voel alsof ik een stuk van mezelf inlever. Maar zonder die medicijnen krijgt ze bijna geen lucht. Soms kijkt ze me lang aan, alsof ze iets wil zeggen. Dan glimlach ik en doe alsof alles goed is. Zij weet beter. Ze merkt dat ik bijna niet eet. Ze ziet de leugen wanneer ik zeg dat ik vol zit. Naast haar zijn er 2 kleine levens waarvoor ik zorg. Mijn zusjes heten Jona en Esme. De een is 12, de ander 10. Ze lachen nog, hopen nog, geloven nog in een gewone morgen. Ik zie hun gescheurde schoenen, hun oude tassen, hun ongestelde vragen. Soms staan ze voor me en vragen zacht of we vandaag iets warms eten. Ik knik, hoewel ik weet dat de pan leeg blijft. Elke dag verzin ik nieuwe woorden om hun wereld heel te houden. Ik praat over later, over straks, over ooit. Ik werk in een bioscoop. Ik scheur kaartjes, neem geld aan en zeg vriendelijk dank. Van buiten lijkt het makkelijk, maar in werkelijkheid doet elke dag pijn. Mijn benen doen pijn. Mijn rug brandt. Maar ik zwijg. Want zonder dit werk verliezen wij alles. Aan het einde van de maand blijft er niets over. Geen rest, geen klein geluk, geen plek voor mij. Vaak eten we bijna niks. Dan geef ik mijn portie weg, drink water en ga met een knorrende maag slapen. Ik vertel dat ik op het werk gegeten heb. Ze geloven mij. Ze zien niet hoe ik 's nachts stil huil, zodat niemand het hoort. Er was een nacht waarin de hoest van mijn moeder niet stopte. De medicijnen waren op, mijn geld ook. Ik telde de munten steeds weer, hopend dat het er ineens meer werden. Dat gebeurde niet. Ik dacht aan mijn oom, maar hij had ons al alles afgenomen. Land, spaargeld, elke zekerheid. Hem om hulp vragen voelde erger dan honger. Dus pakte ik haar hand en beloofde iets zonder te weten of ik het kon waarmaken. Ze glimlachte zwak. Ze kende de waarheid. In plaats van vragen te stellen, bad ze. Elke ochtend word ik met angst wakker. Angst voor rekeningen, angst voor ziekte. Angst dat mijn zusjes op een dag niet meer naar school kunnen. Armoede is niet alleen een lege maag. Armoede is schaamte. Armoede is voortdurende zorg. Armoede is om tijd smeken. Armoede is dromen stil begraven. Toch sta ik elke dag op. Ik vecht, ook als ik moe ben. Mensen vragen mij waarom ik nog lach. Ik lach omdat mijn zusjes anders wanhopig zouden worden. Ik lach omdat ik weet dat mijn val hen mee zou sleuren. Soms zit ik alleen en denk aan het leven dat anderen leiden. Meisjes van mijn leeftijd plannen bruiloften, liefde en toekomst. Ik plan rekeningen. Ik plan medicijnen. Ik plan de volgende maand. Romantiek is een luxe die ik mij niet kan permitteren. Mijn liefde hoort bij mijn familie.
En toch doet het pijn om paren te zien lachen terwijl ik voorbij loop. Even vraag ik me af hoe het voelt om gekozen te worden. Dan herinner ik me dat rijke mannen geen arme vrouwen redden. Ze komen, nemen en gaan. Dus houd ik afstand. Dus vertrouw ik niemand. Dit leven is zwaar, maar het is van mij. Ik heb besloten het te dragen. Ik heb besloten sterk te zijn, ook als ik het niet ben. Ik heb mijn dromen stil opzij gelegd. Ik heb niets behalve eerlijkheid, loyaliteit en een klein restje hoop. Misschien zal iemand op een dag meer zien dan mijn armoede. Misschien komt er iets goeds. Tot die tijd ga ik verder, alleen. Dit is mijn verhaal. Het leven deed nog steeds pijn, zoals altijd. De dagen verschilden bijna niet van elkaar. Ik ging naar mijn werk, stond achter de balie, glimlachte automatisch en telde in stilte de uren. Mijn lichaam was moe, maar mijn hoofd was zwaarder dan alles. Ik was ervan overtuigd dat niets zou veranderen. Dat mijn leven uit eindeloze herhalingen bestond. Opstaan, werken, betalen, opofferen, slapen. Toekomst was voor mij geen belofte, maar een nieuw gevecht dat nog moest komen. Maar op een avond gebeurde iets dat niet in dit patroon paste. Een jonge man kwam de bioscoop binnen. Hij viel niet op door lawaai, niet door gebaren of woorden, maar door rust. Zijn kleren waren netjes, zijn houding beheerst, zijn aanwezigheid voelde vreemd op deze plek. Hij kocht een kaartje, maar bleef buiten op de oude bank voor de ingang zitten. Aanvankelijk schonk ik hem weinig aandacht. Misschien wachtte hij. Misschien had hij gewoon tijd. De volgende dag was hij er weer. En de dag daarna ook. Steeds hetzelfde kaartje. Steeds dezelfde plaats. Steeds die stille aanwezigheid. Na een tijdje merkte ik dat zijn aandacht op mij gericht was. Niet gretig, niet met blikken die beschamen, maar rustig. Bijna voorzichtig. Het maakte mij nerveus. Ik vroeg mij af wat een man als hij hier zocht. Ik kende zulke verhalen. Mannen met geld komen uit verveling, uit nieuwsgierigheid, uit spel. Ze beloven niets en nemen toch alles. Ik praatte mezelf aan dat hij niet anders was. Dat ik hem geen betekenis mocht geven. Ik negeerde hem, vermeed zijn blik, werkte sneller, hield mij expres bezig. Maar hij verdween niet. Dagen gingen voorbij. Weken gingen voorbij. Hij kwam steeds terug. Hij keek geen enkele film. Hij zat er gewoon. Soms glimlachte hij kort als onze blikken toevallig kruisten. Die glimlach maakte mij tegelijk boos en bang. Ik begreep het niet. Waarom bleef hij? Waarom verspilde hij tijd op zo'n plek alleen om naar een meisje als ik te kijken? Hij zocht geen nabijheid. Hij raakte mij nooit aan. Hij sprak nauwelijks. Hij wachtte. Op een dag kwam hij naar de balie en vroeg zacht of we even konden praten. Zijn stem was rustig, zonder druk, zonder hoogmoed. Ik weigerde, zei dat ik geen tijd had en draaide me om. Ik wilde geen deur openen. De volgende dag probeerde hij het opnieuw. Dit keer vroeg hij maar om 1 woord. Alleen om vriendschap. Ik schudde mijn hoofd en zei dat ik niet met vreemden praat. Hij accepteerde het. Geen boosheid. Geen aandringen. Hij ging weer op zijn plaats zitten. Zo gingen 3 maanden voorbij. 3 maanden waarin hij elke dag kwam. Elke dag bleef. Elke dag hoopte zonder iets te vragen. Niemand was ooit zo gebleven. Niemand had ooit zoveel geduld getoond. Mijn gedachten werden onrustig. Als het een spel was, waarom duurde het zo lang? Waarom zocht hij niet een ander meisje? Ik herinnerde me alle momenten waarop rijke mensen langs ons liepen, zonder te kijken. Ik zei tegen mezelf dat ook hij op een dag weg zou gaan. Maar hij bleef. Op een avond, toen ik de balie sloot, stond hij op en kwam dichterbij. Zijn ogen leken moe, maar eerlijk.
Hij zei mijn naam en vroeg nog eens om een kans. Alleen vriendschap. Niets meer. Mijn naam uit zijn mond liet mijn hart stoppen, tot ik besefte dat het op mijn bedje stond. Ik keek hem lang aan. In zijn ogen lag geen arrogantie, maar iets kwetsbaars. Misschien hoop. Ik wilde nee zeggen. Ik wilde sterk blijven. Maar die avond was ik uitgeput. 3 maanden geduld hadden mij muurmoe gemaakt. Ik haalde diep adem en zei, alleen vriendschap, niet meer. Hij glimlachte alsof ik hem iets kostbaars gegeven had. Hij zei ja, alleen vriendschap. Zijn naam was Leon. Die avond ging ik met een onrustig gevoel naar huis. Ik vroeg me af of ik een fout had gemaakt. Mijn moeder keek me aan en vroeg waarom ik zo afwezig leek. Ik zei dat ik alleen moe was. Ik vertelde niets. Niet over hem, niet over Leon. Vanaf dat moment begon er iets nieuws. Het was geen liefde. Het was geen vertrouwen. Het was slechts een voorzichtige start. En toch was ik bang. Bang omdat mensen zoals ik niet horen te dromen. Bang omdat onze werelden te ver uit elkaar lagen. Bang omdat mijn hart iets begon te voelen dat ik me niet kan permitteren. Toen ik ja zei tegen vriendschap, dacht ik dat het niets betekende. 1 woord, meer niet. Ik dacht dat het zou vervagen zoals zoveel in mijn leven. Ik praatte mezelf aan dat mijn hart onaangeraakt zou blijven. Maar dat ene ja was geen klein woord. Het was als een fijne scheur in een muur die ik jaren had gebouwd. De volgende dag kwam Leon weer in de bioscoop. Hij deed niets anders dan normaal. En toch was alles veranderd. In zijn ogen lag iets lichts, iets wakker. Hij kwam niet te dichtbij. Hij bleef respectvol staan. Hij wenste me een goede avond en zei zacht mijn naam. Mijn naam uit zijn mond voelde vreemd. Het was alsof hij een deel van mijn wereld binnenging dat ik nooit toonde. Ik antwoordde amper. Ik was bang dat elk woord te veel kon zijn. Toch leek zelfs mijn stilte hem genoeg. Hij ging weer op zijn plaats zitten en wachtte tot de laatste film eindigde. Toen de mensen vertrokken, zwaaide hij kort. Het voelde vertrouwd, alsof we elkaar al lang kenden. Dat beeld liet me niet los. In de dagen daarna begon hij voorzichtig te praten. Niet veel. Geen grote vragen. Alleen kleine dingen. Of ik moe was. Of ik vandaag had gegeten. Of het goed ging met mijn familie. In het begin gaf ik alleen korte antwoorden. Ik hield afstand en bleef voorzichtig. Maar zelfs een zacht ja liet hem glimlachen. Het was alsof ik hem iets kostbaars gaf. Soms bracht hij kleine dingen mee. Een chocolade die hij stil neerlegde. Een boek dat hij zonder woorden achterliet. Als ik weigerde, nam hij het zonder teleurstelling terug. Hij drong nooit. Hij respecteerde elk nee. Dat verwarde mij meer dan alles. Mannen met geld waren in mijn gedachten luid, eisend, ongeduldig. Leon was stil. Op een avond liep hij een stuk met me mee naar de halte. Hij bleef ver genoeg, zodat niemand iets kon zeggen. Hij vroeg of we nu echt vrienden waren. Ik zei ja, maar alleen vrienden. Hij glimlachte alsof dat antwoord voor hem alles betekende. Thuis merkte ik hoe mijn gedachten steeds weer naar hem gingen. Mijn moeder zag mijn stilte, mijn verre glimlach. Ik zei dat het niets was. Maar mijn hart wist dat het iets was. Ik zag hem niet langer alleen als een vreemde. Tegelijk herinnerde ik mij elke dag wie ik ben en waar ik sta. Zijn wereld was niet de mijne. Zijn familie zou mij nooit accepteren. Toen dagen weken werden, opende hij zich meer. Hij vertelde over zijn jeugd, over grote kamers, over een leven zonder gebrek. Hij sprak over zijn vader Martin en zijn moeder Helena, over status en verwachtingen. Ik luisterde en voelde de afstand tussen onze werelden. Toen zei hij iets dat diep in mij bleef hangen. Hij zei dat hij alles had wat geld kon kopen, maar geen rust.
Die rust voelde hij alleen wanneer hij mij zag. Die woorden raakten een plek die niemand eerder had aangeraakt. Velen hadden mijn gezicht gezien, maar niemand zocht ooit mijn binnenste. Toch liet ik niets merken. Ik hield mijn gevoelens verborgen, uit angst, uit verstand, uit bescherming. Op een avond vroeg hij waarom ik denk dat hij zo lang gebleven was. Hij zei dat hij mij sinds de eerste dag niet kon vergeten. Mijn blik volgde hem zelfs als hij zijn ogen sloot. Zijn stem beefde en voor het eerst zag ik tranen in zijn ogen. In dat moment brak er iets in mij. Maanden had ik geprobeerd hem op afstand te houden. Ik vergeleek hem met anderen en gaf hem verkeerde motieven. Maar zijn geduld, zijn eerlijkheid en zijn kwetsbaarheid leken niet gespeeld. Die nacht bad ik. Ik vroeg om leiding, om bescherming, om helderheid. Ik wist niet of wat groeide een zegen of een gevaar was. Enkele dagen later vroeg hij of we samen thee konden drinken. Ver weg van de bioscoop en ver weg van blikken. Ik aarzelde lang, maar uiteindelijk zei ik ja. We ontmoetten elkaar in een klein winkeltje aan de rand van de stad. Hij wachtte al. Toen ik binnenkwam, stond hij op alsof ik iets kostbaars was. We praten lang. Ik vertelde hem over mijn familie, over mijn verantwoordelijkheid en over delen van mijn strijd. Niet alles, maar genoeg om de waarheid voelbaar te maken. Hij luisterde zonder mij te onderbreken, zonder medelijden, zonder oordeel. Vanaf die dag veranderde er iets tussen ons. Hij begon stilletjes te helpen. Eten verscheen voor onze deur. Rekeningen waren plots betaald. De medicijnen van mijn moeder ontbraken nooit meer. Eerst was ik boos. Toen ik zag dat mijn moeder beter werd, begreep ik hem. Zijn hulp kwam niet uit trots, maar uit zorg. Zonder het te merken begon ik van hem te houden. Stil, geheim, zonder woorden. Ik zei het hem nooit, maar mijn hart reageerde elke keer als hij er was. Ik dacht aan hem, ik bad voor hem, ik droeg hem in mij. Tegelijk herinnerde ik mij steeds weer dat ik arm ben en dat dromen gevaarlijk kunnen zijn. Maar hoe hard ik ook probeerde mij te beschermen, mijn hart bewoog verder naar hem toe. De liefde was stil in mijn leven gekomen, zonder mijn toestemming, en ik kon haar niet meer stoppen. Leon was nu deel van mijn dagen. Hij was niet meer alleen de man die vaak in de bioscoop verscheen. Hij was een stem in mijn hoofd, een gedachte die kwam als ik 's avonds alleen was. Ik zei hem nooit openlijk wat ik voelde, maar ik wist dat hij het merkte. Zijn geduld, zijn aandacht, zijn rustige manier raakte iets in mij. Toch hield ik een deel van mezelf gesloten. De waarheid over mijn leven. Ik had hem nooit verteld over de dood van mijn vader. Nooit over hoe honger voelt als hij elke dag komt. Nooit over de nachten waarin mijn moeder bijna niet kon praten van pijn. Of over de dagen waarin ik mijn eten aan mijn zusjes gaf en zelf leeg bleef. Voor hem droeg ik mijn glimlach als bescherming. Ik speelde sterk, omdat ik bang was. Bang dat hij weg zou gaan als hij alles wist. Bang dat mijn armoede sterker was dan zijn gevoel. Maar Leon laat dingen niet lang onuitgesproken. Op een avond keek hij mij lang aan en zei dat hij mij echt wilde kennen. Niet alleen wat ik toon, maar ook wat ik verberg. Hij zei dat hij mijn pijn wilde horen. Niet uit nieuwsgierigheid, maar om dichtbij te zijn. Zijn woorden troffen mij diep. Mijn verhaal was als een gesloten kamer. Niemand had ooit gevraagd om die binnen te gaan. Tranen vulden mijn ogen. Ik wendde mijn blik af, maar hij zei zacht dat ik mij niet hoefde te verstoppen, dat hij mijn waarheid kan dragen. Die nacht begon ik te spreken. Eerst stotterend, daarna steeds vrijer. Ik vertelde over mijn vader, zijn trots en moed,
en over de dag dat zijn dood alles brak. Ik vertelde over de oom die ons land en geld wegnam en ons zonder iets liet. Ik vertelde over de ziekte van mijn moeder, over kiezen tussen eten en pillen, over dagen zonder geld. Ik vertelde over mijn zusjes, hun kapotte schoenen, hun stille blikken, de leugens die ik elke avond vertelde. Ik vertelde over de schaamte om voor winkels te staan en om uitstel te vragen. Over de nachten waarin ik stil bij het raam zat en huilde omdat mijn kracht op was. Toen ik klaar was, durfde ik hem niet aan te kijken. Ik verwachtte medelijden of stilzwijgen of afstand. Maar toen ik opkeek, zag ik tranen op zijn gezicht. Hij huilde. Niet zacht uit beleefdheid, maar openlijk. Hij zei mijn naam en vroeg hoe ik al dat gewicht droeg zonder ooit om hulp te vragen. Hij zei dat veel mensen naar hem kwamen voor zijn geld, voor cadeaus, voor zekerheid. En ik had nooit iets gevraagd. Geen munt. Geen belofte. Ik had mijn pijn alleen gedragen. Precies daarom, zei hij, hield hij van mij. Precies daarom kon hij mij niet verlaten. Zijn woorden maakten iets in mij los. Ik begon te huilen zonder schaamte en zei dat hij de werkelijkheid niet kende. Dat zijn familie mij nooit zou accepteren. Dat ik arm was en in hun ogen waardeloos. Dat ze hem zouden dwingen te kiezen. En dat ik niet de reden wilde zijn dat hij zijn familie verloor. Hij pakte mijn handen en keek me stevig aan. Zijn stem was rustig maar vast. Hij zei dat het hem niets kon schelen wat mensen over geld denken. Het kon hem niet schelen wat de maatschappij verwacht. Voor hem telde alleen ik. Hij zei dat ik zijn familie was geworden. En als anderen mij afwezen, zou hij toch bij mij blijven. Hij zwoer dat hij met mij zou trouwen, wat er ook gebeurt. Dat hij aan mijn zijde zou staan. Altijd. Die woorden raakten mij dieper dan alles ervoor. Nog nooit had iemand mij zoveel trouw beloofd. Even voelde het alsof mijn leven misschien toch een andere weg had. Alsof God mij niet vergeten was. Toch bleef de angst. Ik zei hem dat zijn familie het nooit zou toestaan. Hij glimlachte rustig en zei dat zijn hart al gekozen had. Ooit zou de wereld het zien. Die nacht lag ik lang wakker. Zijn woorden draaiden in mijn hoofd. Ik vroeg mij af of zoiets echt kon bestaan. Dat iemand mij lief heeft, niet om mijn uiterlijk, niet om geld, maar om wat ik draag. Mijn tranen maakten het kussen nat. Maar voor het eerst in lange tijd waren het niet alleen tranen van uitputting. Het waren ook tranen van hoop. Nadat Leon me beloofde me nooit te verlaten, voelde ik even rust. Voor het eerst geloofde ik ook in iemand die bleef. Zijn woorden klonken niet leeg, ze hadden gewicht. Toch verdween de angst niet. Ze zat diep in mij. Ik zei steeds weer dat zijn familie ons nooit zou accepteren. Hij luisterde rustig, glimlachte en zei telkens dat hij het zou regelen. Op een avond keek hij me ernstig aan. Hij zei dat hij morgen met zijn ouders over mij zou praten. Hij kon me niet langer verbergen. Zijn ouders moesten de vrouw leren kennen van wie hij hield. Op dat moment trok alles in mij samen. Paniek overspoelde me. Ik smeekte hem het niet te doen. Ik zei dat ze me zouden minachten, vernederen en als fout zien. Ik wilde niet dat hij die strijd begon, maar hij schudde zijn hoofd. Hij zei dat verbergen schaamte zou betekenen en dat hij zich niet schaamde. Hij zei dat hij trots op me was. Zijn ouders moesten weten dat ik de vrouw ben die hij wil trouwen. Die nacht sliep ik bijna niet. Mijn gedachten draaiden om onbekende mensen die toch macht over mijn leven konden krijgen. Ze waren rijk, gerespecteerd, zeker. In hun ogen was ik slechts een meisje uit de verkeerde wereld. De volgende dag
zat Leon tegenover zijn ouders. Zijn moeder Helena leek eerst vriendelijk. Ze glimlachte en vroeg nieuwsgierig wie ik was, uit welke familie ik kwam en hoe ik heette. Ze verwachtte iets schitterends. Leon antwoordde rustig. Hij noemde mijn naam, mijn leeftijd en zei dat hij van me hield. Helena wilde meer weten. Ze vroeg naar mijn vader, naar opleiding en afkomst. Leon vertelde haar de waarheid. Dat mijn vader soldaat was en in de oorlog stierf. Dat ik met een zieke moeder en 2 jongere zusjes leef. Dat ik in een bioscoop werk om mijn familie te voeden. Dat ik arm ben, maar eerlijk. Op dat moment verdween haar glimlach. Arm, zei ze alsof het een gebrek was. Ze vroeg hem of hij zijn verstand had verloren. Zijn vader Martin sprak daarna met een kille stem. Hij herinnerde Leon eraan wie ze waren, welke naam ze droegen, welke plaats ze in de maatschappij hadden. Hij vroeg of hij alles wilde weggooien voor een meisje zonder bezit en afkomst. Leon bleef rustig. Hij zei dat ik misschien geen geld heb, maar wel waardigheid. Dat ik nooit iets gevraagd heb. Dat ik hem nooit gebruikt heb. Dat ik niet uit berekening bij hem ben. Helena werd boos. Ze zei dat ik hem had gemanipuleerd. Dat meisjes zoals ik alleen wilden opstijgen. Dat ze dit huwelijk nooit zou toestaan. Ik was er niet bij. Maar toen Leon alles vertelde, leek het alsof iemand mijn adem afsneed. Ik huilde terwijl hij sprak. Ik zei dat dit precies mijn angst was. Dat ze mij nooit zouden accepteren. Dat hij naar hen moest luisteren. Dat zij zijn ouders zijn. Maar Leon hield mijn handen vast. Hij zei dat het hem niets kon schelen als de hele wereld tegen hem stond. Hij zei dat hij mij niet kon verlaten. Ik smeekte hem te stoppen. Ik zei dat hij hun enige zoon is. Dat zij hem alles gegeven hebben. Dat ik niet de reden wilde zijn waarom hij hen verliest. Ik zei dat hij mij moest vergeten. Dat hij beter een vrouw uit zijn eigen wereld kon trouwen. Hij onderbrak mij. Hij zei dat hij innerlijk zou sterven als hij iemand anders trouwde. Dat zijn hart aan mij behoort. Dat hij geen rijkdom, status of applaus nodig heeft. Alleen mij. De ruzie in zijn ouderlijk huis escaleerde. Dagen gingen voorbij met geschreeuw en dreigingen. Elke keer dat mijn naam viel, werd de lucht giftiger. Helena zei dat hij de eer van de familie vernietigde. Martin dreigde hem te onterven. Toch week Leon niet terug. Elke avond kwam hij naar mij en vertelde over hun woede. Ik huilde en smeekte hem op te geven. Maar hij zei dat ik mijn hele leven pijn had gedragen zonder op te geven. Nu was hij aan de beurt. Zijn familie probeerde alles. Ze boden hem geld, bezit en zekerheid. Ze zeiden dat hij alles zou verliezen als hij mij koos. Leon keek hen in de ogen en zei dat ze hem alles konden afnemen. Hij had het niet nodig. Toen hij mij dat vertelde, brak er iets in mij. Nooit eerder had iemand mij boven alles geplaatst. Ik zei dat hij te goed voor mij is en dat ik het niet verdien. Hij tilde mijn gezicht op en zei dat ik dat nooit meer mocht zeggen. Dat ik de reden ben waarom zijn leven betekenis heeft. In dat moment begreep ik dat zijn strijd niet alleen om mij ging. Het ging om wat liefde werkelijk is. Geen bezit, geen macht, maar de keuze om één hart boven alles te plaatsen. Het conflict in Leons huis groeide elke dag. De stemmen werden kouder en de woorden harder. Waar ooit trots was, lag nu dreiging. Waar familie was, heerste nu druk. Zijn moeder verloor alle geduld, zijn vader alle warmte. Ze spraken niet meer uit zorg, maar uit macht. Leon vertelde mij alles. Elk gesprek, elke waarschuwing, elke grens die zij trokken.
Met elke zin kromp mijn hart verder. Op een avond zag hij er uitgeput uit. Hij zei dat zij hem duidelijk hadden gemaakt wat hem wachtte. Als hij met mij trouwde, verloor hij alles. Geen geld, geen erfenis, geen naam, geen huis. Ik keek hem aan en voelde iets in mij breken. Ik zei dat hij naar hen moest luisteren. Dat ik dit offer niet waard was. Dat hij zijn familie niet voor mij mocht verliezen. Hij schudde zijn hoofd alsof ik iets onmogelijks zei. Hij zei dat ik meer waard ben dan elk bezit. Dat rijkdom zonder liefde leeg is. Dat een naam niets betekent als je jezelf verliest. Hij kon zonder comfort leven, maar niet zonder mij. Mijn tranen stopten niet. Ik smeekte hem voor het laatst om terug te gaan. Ik zei dat hij ooit zou betreuren wat hij opgaf. Maar zijn stem werd rustig en vast. Hij zei dat hij precies wist waarvoor hij koos. Dat hij mij nooit zou haten, maar zichzelf, als hij mij liet gaan. Hij zei dat hij zou vertrekken. Dat hij alles achter zich zou laten. En opnieuw zou beginnen. Met mij. Deze woorden klonken niet als werkelijkheid. Ze klonken als iets dat alleen in verhalen gebeurt. Toch stond hij voor mij, hield mijn handen en zijn ogen waren vol vastberadenheid. De volgende dag stond hij weer tegenover zijn ouders. Zijn moeder huilde niet van verdriet, maar van woede. Ze zei dat hij alles vernietigde waarvoor de familie had gestaan. Zijn vader Martin sprak maar één zin. Als je weggaat, kom dan nooit terug. Leon verhief zijn stem niet. Hij smeekte niet. Hij verklaarde alleen dat zijn besluit vaststond. Dat hij van mij hield. Dat ik zijn leven was. En dat hij zou vertrekken als ze mij niet konden accepteren. Die nacht verliet hij het huis zonder bezit, zonder geld, zonder zekerheid. Alleen met wat hij voelde. Hij kwam direct naar mij. Toen ik de deur opende en hem daar zag staan, wist ik dat mijn leven voorgoed veranderde. Hij zei zacht dat hij alles had achtergelaten. Dat hij die wereld niet meer wilde. Dat hij alleen mij wilde. Toen vroeg hij of ik zijn vrouw wilde worden. Mijn tranen vielen onafgebroken. Woorden waren niet genoeg. Ik omhelsde hem en liet alle angst los die ik zo lang had gedragen. Hij had voor mij gekozen. Voor ons. We trouwden de volgende dag zonder gasten, zonder muziek, zonder glans. Alleen een belofte tussen twee mensen. Hij keek me aan en zei dat mijn familie nu zijn familie was. Dat mijn pijn vanaf nu ook de zijne was. Dat ons leven één was geworden. Leon begon te werken in een klein winkeltje. Hij kende deze wereld niet, maar droeg haar zonder klagen. Toen hij zijn eerste loon mee naar huis bracht, legde hij het in mijn handen. Hij zei dat dit het begin was van onze weg. Ik hield hem vast en dankte hem zacht. Niet voor het offer, maar omdat hij had getoond dat ware liefde bestaat. Voor een paar dagen, na onze bruiloft, leek het leven bijna stil. Niet makkelijk, maar rustig. We hadden weinig geld, maar we hadden elkaar. Leon werkte in het kleine winkeltje. Ik stond nog steeds achter de balie in de bioscoop. We deelden brood, thee en korte momenten van lachen. Voor het eerst in lange tijd viel ik zonder angst in slaap. Voor het eerst geloofde ik dat veiligheid niet alleen een woord voor anderen is. Maar rust blijft zelden lang in het leven van armen. Leons familie was niet bereid zijn keuze te accepteren. Voor hen was het geen liefdesverhaal, maar een vernedering. Hun enige zoon had het huis verlaten en een vrouw zonder bezit getrouwd. Hun trots was gekwetst en trots werd haat. Op een ochtend klopte het hard op onze deur. Agenten stonden ervoor en vroegen naar mij. Ze zeiden dat er een aanklacht was. Men beschuldigde mij ervan Leon te hebben gemanipuleerd.
Men zei dat ik hem tot een huwelijk had gedwongen om aan zijn naam en geld te komen. Mijn moeder Clara begreep de woorden nauwelijks. Jona en Esme begonnen te huilen. Angst drukte als een gewicht op mijn borst. De agenten stelden kille vragen. Ze luisterden niet. Ze namen mijn moeder en mijn zusjes mee naar het bureau. Het deed er niet toe dat mijn moeder ziek was. Het deed er niet toe dat mijn zusjes nog kinderen waren. We werden uitgescholden, beschuldigd, behandeld alsof we misdadigers waren. Mijn moeder trilde, mijn zusjes klampten zich aan mij vast. Ik wilde schreeuwen, maar ik bleef stil, omdat ik wist dat 1 verkeerd woord alles kon breken. Toen Leon hoorde wat er gebeurd was, rende hij naar het politiebureau. Hij drong zich naar voren en plaatste zich tussen ons en de agenten. Zijn stem was luid en helder en hij zei dat ze ons met rust moesten laten. Dat ik zijn echtgenote ben. Dat hij me uit vrije wil had getrouwd. Dat ik nooit om geld had gevraagd. Dat niemand hem had gedwongen. Hij zei dat als iemand schuld had, hij het was. Als iemand gestraft moest worden, dan hij. De agenten keken elkaar aan en vroegen opnieuw of hij vrijwillig getrouwd was. Leon antwoordde zonder aarzeling. Ja. Hij zei dat hij alles had opgegeven, familie, rijkdom en naam, omdat hij het wilde. Omdat hij van me houdt. Zijn ouders waren ook daar. Helena huilde van woede. Martin keek kil. Ze probeerden zijn woorden te ondermijnen. Zeiden dat hij verblind was, dat ik hem had gecontroleerd. Maar Leon week geen stap terug. Steeds weer zei hij dat ik zijn vrouw ben, dat dit zijn leven is. Toen ik zag hoe vastberaden hij zich voor mij opstelde, stroomden de tranen onhoudbaar over mijn gezicht. Op dat moment begreep ik dat zijn liefde geen lege hoop was. Ze was een gevecht. Hij ging tegen zijn familie, hun naam, macht en autoriteit in, alleen om mij te beschermen. De politie had geen grond meer. Ze lieten mijn moeder en mijn zusjes gaan. Leon bracht ons naar huis. Die nacht zaten we dicht bij elkaar. Mijn moeder pakte zijn hand en fluisterde: Je bent vandaag meer dan een schoonzoon. Je bent mijn zoon. Leon sloeg zijn ogen neer en zei dat hij voor ons zal zorgen, zoals voor zijn eigen familie. Wij zijn nu zijn familie. Op dat moment wist ik dat de angst niet weg was, maar ik was niet meer alleen. En dat veranderde alles. Na de dag bij de politie hing schaamte als een zware schaduw over Leons familie. Ze hadden elke grens overschreden, maar Leon had zich als een schild voor mij gezet. Hij had zich verzet tegen hen, tegen maatschappij en zelfs tegen de wet. En niemand mocht mij aanraken. Zijn vastberadenheid gaf mij kracht, maar diep van binnen wist ik dat hun woede niet snel zou verdwijnen. Ze geloofden nog steeds dat hij zou terugkeren. Ze zeiden tegen zichzelf dat zijn liefde slechts een korte roes was. Een week zonder luxe, zonder geld, zonder het grote huis zou hem breken. Ze wachtten tot hij vol berouw thuis zou komen. Maar hij kwam niet. Dag na dag werkte Leon in een klein winkeltje. Hij droeg zware dozen, stond uren, verdiende weinig en bracht het trots naar huis. Hij zei dat dit ons geld was, eerlijk verdiend met zijn eigen handen. Zijn tevredenheid was echt en zijn familie kon het zien. Hun geloof begon te wankelen. Toen grepen ze naar een laatste middel. Ze noemden mijn naam in het openbaar. Ze vertelden de mensen dat ik hun zoon had gemanipuleerd. Ze zeiden dat ik de eer van hun familie had bevlekt. Die woorden sneden diep. Maar Leon liet mij nooit alleen. Hij ging steeds voor mij staan en zei dat, als iemand schuld droeg, hij het was. Hij had voor mij gekozen. Niemand had hem gedwongen. Langzaam veranderde de stemming. De mensen zagen zijn offer. Ze zagen zijn standvastigheid. Ze zagen dat hij alles had achtergelaten
en toch met mij lachten. De stemmen werden zachter. Sommigen begonnen te zeggen dat deze liefde echt moest zijn. Want geen man verliest zoveel en blijft toch. De strijd van zijn ouders werd moe. Trots duurt niet eeuwig. De woede van Helena veranderde in uitputting. Het zwijgen van Martin werd elke dag langer. Politie, dreigingen en geruchten hadden niets bereikt. Leon was onbeweeglijk gebleven. Zijn liefde was hard als steen. Op een avond belde Martin hem. Zijn stem was koel, maar niet meer hard. Hij zei: als je gelukkig bent, blijf waar je bent. We kunnen deze strijd niet voortzetten. We zullen jullie huwelijk niet meer vernietigen. Toen Leon mij dit vertelde, stroomden de tranen over mijn gezicht. Ik fluisterde: dus het is voorbij. Hij knikte en zei dat ze moe zijn geworden. Ze weten dat wij niet opgeven. Die nacht hield ik zijn handen vast en dacht aan de hele weg terug. Ik dacht aan de eerste dag in de bioscoop, aan mijn stilte, aan zijn geduld, aan mijn angst, de waarheid van mijn armoede, zijn strijd, de politie, al die tranen. Mijn hart was vol. Ik had gedacht dat mijn leven alleen uit pijn bestond. Maar nu wist ik dat liefde zelfs lot kan veranderen. Mijn moeder Clara keek Leon aan en noemde hem zoon. Ze zei dat hij had bewezen dat ware liefde niets met geld te maken heeft, maar met trouw. Jona en Esme lachten, omhelsden hem en hielden hem vast. Ons kleine huis was ineens vol licht. Ik keek Leon aan en zei zacht: je hebt mij meer gegeven dan liefde. Je hebt mij waardigheid gegeven. Je hebt mij laten zien dat zelfs een arm meisje een plek heeft in deze wereld. Hij keek mij aan en zei dat ik hem vrede had gegeven, rust die hij nooit kende. Ons verhaal was zwaar en vol gevechten, maar uiteindelijk bleef de liefde staan. Zijn familie moest ons accepteren. De wereld moest ons respecteren. En ik moest leren geloven dat zelfs in het donkerste leven licht kan ontstaan. Ik was arm aan bezit, maar rijk aan trouw. Leon was rijk aan geld, maar arm aan vrede. Samen vonden we wat ons ontbrak. Samen bewezen we dat liefde sterker is dan rijkdom. Sterker dan trots en sterker dan alles.